Mikey en Daniel zijn een bijzonder stel. Mikey en Daniel. Dag iedereen! Goeie! Nou jongens, welkom weer bij een nieuwe aflevering op de zaterdag in plaats van de maandag. Want op maandag hebben we een feestje van onze vriend René. Want die is 25. Ja. En dan gaan we met drietjes heen. Nog eens drietjes heen. Drietjes. Drietjes. Hallo. Bloemen van de week. Ja. Ja, dan hebben we dus een feest maandag. Dus dan gaan we nu op zaterdag. Koken en pakken met Mikey en Daniel! En René! En wat gaan we maken vandaag, jongens? Broodje gehakt, bal. Lekker! En wat hebben we dan nodig? Brood. Wat is er niet? Eieren. Gehakt. Twee. Vork. Kruin. En de smaak is saté. Een mok. Kom. En een pan. En boter. Ja, en een stilpan. En jongens, wij gaan beginnen. Dus kijk mee. Met Mikey, Daniel en René. We gaan beginnen met het gehakt, de kruiden. En we hebben eieren gebracht, dus de eieren zonder ook lekker bij een eitje. Daar gaan we mee beginnen. Eitje met ui. En wie gaat de hakballen op de hak kregen? Dat ben ik. Eén ei gaat in het hak. Kijk, een vleugel. Van mijn kip. Kipvleugel. Nou, ik doe mijn roosje af. En we hebben wat gehakt kruiden. Smaak. Saté. Lekker. Zo. Hij is helemaal naar de pinda nou. Ja. Vandaag hebben we pinda. Pinda en alpa. Ik zou zeggen. Bal is klaar. Nou jongens, dus onze vijfde bal is klaar, dames en heren. Ja, klaar joh. Ik heb nog wel wat over. We gaan even kijken in de pan of in de schaal. In de pan. In de kom. Even kijken hoeveel gehakt er is. Ook een bloeper. Nee jongens, het is lekker veel gehakt jongens. Het is gewoon lekker doordraaien. Mooie balletjes. Niet te groot, te klein. Nee, dat is waar. Nou, sommige zijn schuizen. Nou jongens, we gaan nu de boter in de pan doen. En die gaan we dan lekker laten smelten op de kookplaat. En daarna gaan we de gehaktballen pakken. Dus kijk al wat in. Jongens, de boter is bijna gesmolten. We leggen nu lekker die lekkere gehaktballen die door René zijn gedraaid erin. En dan gaan we die even lekker bakken. Met veel liefde. Met veel liefde en saté. Lekker jongens. En een lekker balletje. Je hebt een handen voor mij, Daniel. Ja,
Ja, wacht. Jo. Ja. Nou, we gaan nu dan lekker de ballen even lekker bakken. Dus kijk allemaal mee naar Kok aan de Bakken met Mikey en René. En Daniel. En Daniel. Ja. Jongens, de ballen zijn lekker aan het bakken, zoals je kan zien. Ik heb ondertussen alweer een pannetje gepakt. We zitten aan de grond aan die hakballen. Zo, dat is leuk, komen, wat een mooi. Kapot gaan. Kijk hier, Maatje Daniel. Show. Show. Ga niet aan, hè. Jongens, de ballen gaan we ondertussen altijd even lekker keren. Nou, dan gaan we lekker braden en dan lekker in de oven, jongens. Hebben we er zin aan? En hoe is het, jongens? Oh ja, en dit is onze 26e aflevering. Ja. Okay. Jongens, we gaan ons lekker aan braden, zoals je ziet. En nou ja, we gaan weer lekker in de oven doen. Nou, en dan in de oven. We gaan weer aan. En dan gaan wij gaan we lekker braaien in de oven. Ja, nou, dan gaan we zo weer lekker van genieten. Bij de lunch. Ja. Het is nu bijna kwart voor twaalf. Ja. Bijna kwart voor twaalf. Zo. Die Toy Story met Woody en Buzz. Ik en Daniel. Ja, dat hey, jongens, de oven die gaan ondertussen aan en ondertussen aangezet. De handbal hebben we aangezet. Die gaan nu naadharen in de oven. In de oven. En nou, dan gaan we wachten en dan gaan we genieten. De handbal doen we in deze ovenschaal. Hopen dat erin past. Ja. Nee jongens, de oven is op temperatuur, al 400 graden hebben we gezet. En de gaatballen gaan lekker in de oven. Ja. En als ze gaar zijn, dan halen we het eruit en dan gaan we lekker genieten. Dus tot zo, hoi! Wat is daar iedereen? Nou jongens, we zijn weer terug bij Koken en Bakken met Mikey en Daniel. En onze gaatballen zijn klaar. Zijn klaar en wij gaan er nu lekker van genieten. Kokos,
stukje voor Ik heb nog 10 minuten om op te gaan.